Het kabinet stelt het besluit over de marinierskazerne opnieuw uit. Het is vrijdag 24 januari. Dit is Zeeland Nu. Volgende week om tafel over oplossing. Badmeesters stonden bloot aan explosiegevaar. En wat zijn onze kansen op de zomerspelen? Dames en heren, goedenavond. Na dagen van speculaties is er ook vandaag geen definitieve duidelijkheid gekomen over de komst van de marinierskazerne naar Vlissingen. Dat heeft het kabinet na afloop van de ministerraad vanmiddag gezegd. Er is nu geen nieuw besluit genomen. Er zijn wel zorgen en we hebben gesproken over het dilemma dat wij hebben. Dat doe je in een kabinet en een deel van het dilemma hebben we dus vandaag ook gesproken, maar er is geen besluit genomen. Kunt u op dit moment al zeggen of die verhuizing wel of niet doorgaat? Er is geen nieuw besluit genomen. Wij gaan met Zeeland in gesprek om dit dilemma ook te schetsen en vooral dan ook te praten over als we tot een ander besluit zouden komen, wat voor consequenties heeft dat dan ook voor Zeeland en daar ook over met ze in gesprek te gaan. En we zullen aan het einde van dit kwartaal met een voorstel dan ook naar de Kamer komen. Dat besluit ligt er gewoon. Dat is niet veranderd, maar dat is wel onderdeel van het dilemma geworden. Dat we zeggen, er zijn nu zoveel signalen over wat de effecten daarvan zijn, dat op zichzelf kan gaan leiden tot een heroverweging. Maar zover is het nog niet. We gaan naar verslaggever Marcel de Kranen in Den Haag. Marcel, we horen net de reacties van het kabinet. Maar wat moeten we nou precies met wat ze zeggen? Nou, de bewindslieden nemen de woorden heroverweging van het besluit in de mond. En dat is eigenlijk Haagse taal voordat het gewoon niet door kan gaan. Er gaat gepraat worden met Zeeland, met Vlissingen en met de provincie Zeeland. En ja, de vraag is, wat voor gesprekken worden dat? Worden dat onderhandelingen? Wordt dat een slecht nieuwsgesprek? Het zal zeker ook gaan over compensatie voor als de marinierskazerne niet doorgaat. Zover wilde de staatssecretaris natuurlijk nog niet gaan, want ze wil eerst dat gesprek gaan voeren. Wel is het zo dat de mantra die wij in Zeeland al jaren horen, namelijk afspraak is afspraak, die zal van tafel moeten. Zeeland zal ook volgende week moeten meebewegen. Er is heel veel gezegd en gesproken vandaag hierover. Maar wat denk jij nou eigenlijk? Komt die marinierskazerne nou misschien toch nog wel of komt die gewoon echt niet? Ik denk dat de kans hiermee wel kleiner wordt. Er is nog nooit, zijn de woorden heroverweging van het besluit in de mond genomen. Men wil dit op een chique manier afhandelen door te gaan praten met de Zeeuwse overheden. Marcel, we komen straks nog even bij jou terug. Eerst van Den Haag naar Zeeland dan, want de berichten dat de kans steeds kleiner wordt dat de marinierskazerne naar Zeeland komt en vooral ook het uitblijven van een reactie een week lang vanuit Den Haag zetten veel kwaad bloed bij politici. Maar ook bij Vlissingers zelf. Die zijn boos dat het nou juist de mariniers zijn die de verhuizing tegen hebben gehouden. Zijn watjes. Dat is toch niet normaal? Ik vind het niet normaal. Wat kost dat nou weer aan geld voor de gemeente? Moeten zij het doodschamen daar? Ja, sorry. Ik word pissig als ik eraan denk. Laat ze het eerst maar eens fatsoenlijk zeggen. Een man, een woord, een woord. Maar ik heb er een hard hoofd in. Ik heb zelf bij de marine geweest. Als beroeps. Dus ik weet heel goed wat er niks te vertellen. Vandaag zat je in Rotterdam en morgen moest je naar Den Helder. En ik heb veel gevaren. Nou, ik vind het schandalig. In de Provinciale Statencommissie Bestuur vanochtend woede bij politieke partijen in Zeeland. 8 jaar afspraken en tal van ondertekende overeenkomsten over de kazerne lijken niks waard te zijn. Schofferend, die term is al eerder gebruikt, ook door wethouder Vader uit Vlissingen. En dat ondersteun ik. Ja, dat vind ik echt schofferend voor een hele provincie. Dat zou erop duiden dat de staatssecretaris, onze contractpartner als provincie Zeeland en gemeente Vlissingen, dat die staatssecretaris inderdaad gewoon keihard heeft gelogen. En dat moeten we niet accepteren. Als blijkt dat we echt voor de gek gehouden zijn, dan is dat wel... Nou, dat is mijn vertrouwen toch zeer geschaad. Er is iedere keer weer bevestigd dat het door zou gaan, dat het contract nog geldt. Als nu blijkt dat die staatssecretaris ondertussen al met andere dingen bezig is geweest, dan voel ik me niet zomaar een beetje belazerd. U wil niet praten over een plan B? Nee, heel simpel. Als je al zou nadenken over allerlei alternatieven, dan geef je al een beetje inkijk in je kaart. Dat doen we niet. Er werd net al aan gerefereerd, de komst van de marinierskazerne is inmiddels een dossier dat al 8 jaar duurt. Het lijkt een geschiedenis te zijn geworden van gloedvolle beloftes uit Den Haag en groeiende frustratie in Zeeland. In augustus 2012 besluit minister Hans Hille dat de mariniers verhuizen van Doorn naar Vlissingen. Wat de defensie betreft ruim 1700 mensen die naar Zeeland toekomen. Het leidt tot grote vreugde in Zeeland. Tot nog toe hebben wij bijna 2000 arbeidsplaatsen uit Zeeland zien vertrekken.
En eindelijk, we zagen altijd alleen maar achterlichten, nou zien we koplampen. Dat betekent voor de stad een enorme impuls, enorme economische activiteiten. En dat is voor de stad alleen maar goed. Overeenkomsten worden getekend, maar de vaart zit er niet in. Is dit nu echt de allerlaatste ondertekening en komt die marinierskazerne nu echt? Ja, ik heb het net ook gezegd, het is het point of no return. We hebben er alles aan gedaan, we hebben alles vastgelegd en nu komt hij er ook. Het loopt steeds stroever. De mariniers willen namelijk helemaal niet naar Zeeland. Het gaat zich erom dat wij als korps dat wij graag centraal gelegen willen worden. Intussen wordt stug doorgegaan met de voorbereidingen. Land en huizen zijn onteigend, een camping is verplaatst, grond is gesaneerd en infrastructuur aangelegd. Maar de bouwplannen voor de kazerne worden steeds vertraagd en Zeeland wordt steeds gefrustreerder. Ik heb gezegd, die oriëntatiefase ligt inmiddels kilometers achter ons. We zijn al heel eind op dat sporen, dat maken we samen af. Die marinierskazerne die komt er gewoon in Vlissingen. Zeeland heeft in totaal al 38 miljoen euro uitgegeven aan de marinierskazerne. Tot slot nog even terug naar Den Haag. Marcel, hoe gaat dit nu verder? Nou, volgende week is er dus dat gesprek van de staatssecretaris van Defensie met de provincie Zeeland en Vlissingen. En Barbara Visser, de staatssecretaris, heeft gezegd dat ze alles aan het eind van het eerste kwartaal wil afronden. Dus voor 1 april moeten ze eruit zijn. Marcel de Kranen vanuit Den Haag, dankjewel. Iets heel anders dan. Medewerkers van zwembad De Spetter in Tolen zijn door onveilig werken met chemicaliën blootgesteld aan explosiegevaar en kans op de vorming van chloorgas. En dat deden ze vaak dan ook nog eens op teenslippers in een korte broek en een t-shirt. Blijkt allemaal uit stukken die vandaag openbaar zijn gemaakt. Dit zijn de eerste van 200 geheime documenten. Gisteravond stemde de gemeenteraad unaniem in met openbaarmaking. Medewerkers sloegen tientallen kilo's chloorbriketten op in een ruimte zonder explosieluik. En ook liepen ze rond op teenslippers met jerrycans vol zwavelzuur. Burgemeester en wethouders weten dit al veel langer. Toch besloten ze vorig jaar de raad te vragen dit geheim te houden. De meerderheid, die bestaat uit de collegepartijen, stemde uiteindelijk voor. Dit hadden we niet anders kunnen doen. Hè? Zolang dat je niet een duidelijk beeld hebt bij verantwoordelijkheden. En vooral bij wie waar welke verantwoordelijkheid voor neemt. Zul je niet in je kaarten moeten laten kijken. Vind ik echt schokkend. Dit is de prijs die je als gemeenschap moet betalen, ja, voor de stugge houding van een college en collegepartijen. Dat had niet gehoeven als we eerder hadden gezegd, dit wordt in de openbaarheid behandeld. De andere honderden stukken worden in de komende weken bekendgemaakt. Die moeten eerst nog geanonimiseerd worden. Kosten €10.000. En dan zal nog moeten blijken of en welke eventuele misstanden er nog meer waren. Ouders die van plan waren om tijdens de landelijke lerarenstaking van volgende week hun kinderen naar de kinderopvang te brengen, hoeven zich in Zeeland geen zorgen te maken. Vanwege personeelstekorten kan 1/3 van de organisaties in de rest van het land niet overdag al open. Maar in Zeeland is er voldoende personeel om de extra kinderen op te vangen. Vakantiepark Marina Beach in Hoek is verkocht voor ruim €61 miljoen, blijkt uit gegevens van het kadaster. Vorig jaar maakte de Oostappengroep, de eigenaar van het park, al bekend dat de bungalows weg moeten omdat de erfpacht is verlopen. Nu is afgesproken dat de eigenaren van de bungalows daar een vergoeding voor krijgen. Het hele gebied tussen Hoek en Biervliet gaat de komende jaren waarschijnlijk flink op de schop. Investeerders willen bijvoorbeeld ook een nieuw vakantiepark bouwen aan de Biervlietse kant van het gebied. De aanklager amateurvoetbal gaat onderzoeken of het Goes te verwijten valt dat er nog altijd geen gediplomeerde trainer is gevonden. Interimtrainer Daan Eikenhout, die nu voor de ploeg staat, heeft niet het vereiste diploma. De KNVB wil dat er zo snel mogelijk een trainer komt met de juiste papieren die Goes tot het einde van het seizoen traint en coacht. De aanklager kan beslissen dat Goes nu een sanctie krijgt. Het wordt een spannend weekend voor de Middelburgse DJ en producer Jamie Lageweg. Hij is genomineerd voor een Grammy Award en die wordt zondag uitgereikt. Zijn nummer Let Go staat op de soundtrack van de nieuwste Spider-Man-film. Wat vind je ervan dat je genomineerd bent? Tof. Ik had het
totaal niet verwacht. Ik las het online en toen dacht ik, oh tof. En ja, dan raakt het je nog niet echt. Dan is het van, oh ja, oké, een Grammy, tof. Totdat je alle berichtjes van andere mensen krijgt. En dan is het van, oh ja, het is wel iets speciaals. Hoe ben jij bij deze film betrokken geraakt? Nou, de jongen met wie ik het nummer heb gemaakt, die is getekend bij een platenmaatschappij. Die hebben hem destijds benaderd om een nummer te maken voor de film. En hij heeft mij gevraagd. En toen hebben we wat gemaakt. En volgens mij 2 of 3 weken later kreeg ik te horen van, oh ja, dit vinden we tof, we willen het gebruiken. Wat is het voor soort nummer geworden? Best wel een zielig nummer. Ik denk, voor alle berichten die ik krijg van mensen die er naar luisteren, ook mensen hebben er ook echt wat aan. Het is bijna depressief, dus ja, een heel zielig nummer eigenlijk. De uitvoerende artiest is Bo Young Prince. Daar werk jij vaker samen mee. Ja, hij heeft mij in 2013 via Soundcloud benaderd. Hij vond het tof wat ik destijds deed. En ja, zij zijn eigenlijk naar hem toe gegaan, platenmaatschappij. En ik ben een soort van met hem meegegroeid. Er zitten grote namen bij die andere genomineerden. Zeker. Hoe schat je je kans in? Ja, hoe schat ik mijn kansen in? Ik denk gewoon 100 gedeeld door 5. Ik heb echt geen idee. Je hoopt het beste, maar ik denk sowieso genomineerd zijn alleen al is iets om trots op te zijn. Of je hem nou wint of niet, dan komt er evenveel op je af. Ja, laten we het daar eens over hebben. Ja. Opent de deuren, heeft het je netwerk vergroot? Ja, zeker. Ik denk dat als je kijkt naar alles wat je doet, en vooral als muzikant, ik denk dat als dit op je cv staat, dat je in principe overal binnen kan lopen en zo van, oh, maar je bent toch genomineerd voor een Grammy. Of je hebt hem gewonnen, dat kan natuurlijk ook. Dus zeker. Vandaag, over precies een half jaar, beginnen de Olympische Zomerspelen. En onze sportredactie heeft de balans opgemaakt en komt op 5 zeeuwen die we mogelijk in Tokio in actie kunnen zien komen. De uit Westkapelle afkomstige dressuurruiter Hans-Peter Minderhout is de meest geroutineerde van de 5 Zeeuwse sporters die een reële kans hebben om de Olympische Spelen te halen. Minderhout won in 2008 een zilveren medaille met de Nederlandse ploeg en greep in 2016 net naast eremetaal. Het Nederlands team heeft zich al gekwalificeerd en Minderhout lijkt met het paard Kloks Dreamboy een zekerheidje. Mountainbiker Anne Terpstra, afkomstig uit Zierikzee, maakt zich op voor haar tweede Spelen. 4 jaar geleden werd Terpstra in Rio de Janeiro 15e. Ze heeft zich gekwalificeerd voor Tokio door een 4e plaats op het EK, waardoor deelname Terpstra normaal gesproken niet kan ontgaan. En er is hoogstwaarschijnlijk nog een Zeeuwse mountainbiker actief in Tokio. Want Milan Vader uit Middelburg verraste in juli vorig jaar vriend en vijand met een 3e plaats op het EK en greep daarmee ook een ticket voor de Spelen. Het wordt zijn eerste Olympische optreden waarmee een lang gekoesterde wens uitkomt. Door naar het wegwielrennen, want ook Antoine Tolhoek uit Ierseke heeft aangegeven dolgraag naar de Spelen te willen. Tolhoek is daarbij afhankelijk van de keuze van bondscoach Koos Moerenhout. Het feit dat er veel geklommen moet worden op het parcours in Tokio spreekt in het voordeel van Tolhoek. De 5e Zeeuwse troef is Vlissinger Jesper Jopse in een sport die voor het eerst te zien is op de Olympische Spelen, het 3-tegen-3 basketbal. De kansen van Jopse zijn van 2 dingen afhankelijk. Nederland moet zich bij één van de komende 2 kwalificatietoernooien zien te plaatsen. En als dat lukt is het afwachten voor Jopse of hij in de selectie wordt opgenomen. Er zijn 7 spelers voor 4 plaatsen. Bij mij in de studio is Patrick Vader, manager van het Zeeuwse sportorgaan Sport Zeeland. Welkom. Heeft de sportredactie het huiswerk een beetje goed gedaan? Zijn dit de mensen waar we rekening mee moeten houden, denk je? Ja, en ik krijg nu al zin in de Olympische Spelen. Het is fantastisch om die beelden te zien. Ja, leuk, we hebben er 5, ja, inderdaad. Waarvan we van 2 zeker weten dat die al genomineerd zijn. En 3 die heel erg kansrijk zijn. En dus jij denkt dat het zomaar eens zou kunnen dat we met 5 mensen daar staan? Ja, het zou historisch zijn. Maar als je nu kijkt naar de kansen van Hans-Peter Minderhout, de dressuurruiter, die hoort eigenlijk tot de kernploeg van degenen die zich genomineerd hebben. Dus ja, die kans is heel erg groot. Het hangt daar in ploegverband altijd af van wie is op dat moment het meest fris en welk paard is het meest fris. Maar we dichten hem hele grote kansen toe. Ja. Ja. Dan nog even eentje in het bijzonder. Jouw zoon, die doet ook mee, Milan Vader. Hoe is dat voor jou dan om dat van nog dichterbij mee te maken? Ja, eigenlijk heel erg bijzonder. Toen hij 10 jaar was, had hij die droom al om ooit op de Olympische Spelen te staan. En dat gaat nu deze zomer ook daadwerkelijk gebeuren.
En daar heb je als hele familie naartoe geleefd en aan meegewerkt eigenlijk. Ja, en dan is dat fantastisch dat je daar live bij aanwezig kunt zijn. Ja. Je noemde het net al even, als er 5 mee zouden doen, zou dat een record zijn. 1988 was het, hè, waren er 4 actief op de Spelen, nu dan misschien 5. Heeft dat nog een uitwerking op de Zeeuwse sportsector eigenlijk? Ja, natuurlijk heeft dat een uitwerking. We zien dat nu al aan de voorkant van de Spelen. Als je naar de social media berichten gaat kijken, dan zie je dat heel veel volgers erbij komen. Dat zijn ook vooral Zeeuwen. Er worden regelmatig naar bevraagd dat mensen daar toch wel trots op zijn. Dus het heeft sowieso zijn uitwerking. En ik denk, naarmate we dichter bij de Olympische Spelen komen, gaat het alleen maar meer leven. En dat zou fantastisch zijn voor de sport in Zeeland. Want dat levert ook weer meer sporters op dan misschien? Ja, ik hoop dat die jongens, en dat horen we nu al, en ook de dames die daar acteren, dat die gewoon andere jonge sporters inspireren. Misschien niet om hetzelfde te doen, maar wel om te gaan bewegen. Dat vinden we in Zeeland sowieso belangrijk. Dankjewel. Er was vandaag weer veel bewolking, maar aan het einde van de dag kwam er toch nog wat zon tussendoor. Het werd 5 tot 7 graden. Morgen dan schijnt de zon geregeld. Dan moesten eerst wel die mistbanken oplossen die er in de ochtendperiode zijn. De wind is matig uit het zuiden en in de loop van de zondag dan komt er regen. Volgende week wordt het opnieuw wisselvallig en dan ook veel meer wind. Terugkieken dan zometeen en dat gaat over schoonmaken. Groene zeep, dat ruikt naar vroeger. Kraakhelder moest het wezen, brandschoon. Je moest van de vloer kunnen eten. Emma Poeselee. Dat straks en in verband met de uitgebreide berichtgeving over de Marinierskazerne moet ik u voor het weerbericht met John Havringa verwijzen naar onze website omroepzeeland.nl/weer. Voor nu wens ik u nog een hele fijne avond en een goed weekend.